Hallo, goedemorgen allemaal. Wij staan klaar om weer te vertrekken. We hebben een paar dagen op het eiland Kirk rondgehangen. Baska bij goede vrienden geweest, waar dat ik een paar leuke dagen heb meegemaakt. En ik ga hier nu mijn appartement gaan verlaten en dus gaan vertrekken naar een ander eiland, en dat is het eiland Cres. En normaal gezien zou ik van het eiland Cres naar het eiland Raap gaan. Dus dat zien we nog, hoe dat we dat allemaal gaan doen. Maar nu moet ik naar een overzetbootje om dus op het eiland Cres te geraken. Voilà, dat was het een beetje voor vandaag. Ik zou zeggen, the beast is ready. En ja ook, the beast is ready. Ik heb hem een klein beetje opgekuist. De ketting volledig gevet, want dat is nodig met dat op zo'n banen. En oké, de beest is klaar om weer te gaan vertrekken. Nog een laatste zicht van waar ik zat. Leuk hier, leuk zwembadje. 's Morgens was dat heerlijk. Daar was mijn kamer aan dat terrasje hier. En ik moest maar het trappetje afgaan. En ik deed een duikje in het zwembad. En ja, dat was het. Tot later. En ja, we zijn vertrokken weer. Dus ja, we gaan nu naar het eiland Cres. Het is 28 graden. Nog eventjes meegeven. Dus cool. Want meestal is het rond dit uur 34. Het is bewolkt vandaag, je ziet dat ook. En het is fris, eigenlijk een ideale dag om een beetje te rijden. Eigenlijk moeten we niet ver gaan, want Cres is eigenlijk maar 14 kilometer van hier verwijderd. Maar natuurlijk, we moeten een boot op, hè. Dus daar gaan we nu naartoe. Voilà zo, we zijn al aan de ferry. We hebben niet ver moeten rijden. We waren er sneller dan we dachten. En dan gaan we moeten een keer gaan kijken hoe dat programma in elkaar zit. We hebben daar een minimarket, dat is een goed gedacht. En dan een keer gaan vragen hoe dat uiteindelijk zit. Ik zal een keer voorbij steken, hè, want het is voor naar Cres te gaan. Autokraap,
Cres, ja, de boot is weg. Dus dat wordt wachten. Spijtig, maar geen probleem hè. We hebben tijd. Dank je. We zijn hier in Punta Crisa op het eiland Cres. We gaan hier iets proberen te vinden om te slapen. Maar ga je zo een keer doorrijden. Ziet er hier leuk uit. Toen een keer in de volle natuur. Toen ik van de boot kwam vanuit het eiland Kirk en op het eiland Cres kwam, ben ik naar het zuiden van het eiland Cres gereden, Punta Crisa. En had ik besloten in een bui, waarom eens niet gaan kamperen. Ik heb hier enkele dagen gekampeerd, 2-3 dagen. En ja, een echte kampeerder ben ik niet, maar het is hier wel mooi.
En u ziet het hier, mijn tentje achter mij. En dan recht de zee op. We gaan het straks nog een keer laten beter zien. En de eerste nacht, ja, dan heeft het hier gedonderd en geregend, zo erg dat het, hoe moet ik het zeggen, ja, water in mijn tent liep. Dat was echt niet leuk. Het moest weer al lukken dat dat toen moest gebeuren. Het was werkelijk een storm. Het was ongelooflijk. Er zijn hier mensen moeten hun tenten vasthouden, 's nachts om 4, 5 uur. Of die was mee weggewaaid. De mijne is gelukkig blijven staan. En ja, kijk. De volgende nachten heb ik besloten, omdat er van binnen in mijn tent vochtig en nat was, gewoon buiten te slapen. En ja, dat is zeer goed bevallen. 2 nachten onder de blote hemel, naast mijn tent, was zalig. Maar ik ga het niet meer doen, denk ik. Toch niet als het niet echt nodig is. Een echte kampeerder ben ik niet. En ja, hier nog eens mijn tentje. En hier sliep ik. Midden in de natuur. En dan de zee. En zie je zo mooi. Echt een leuke plaats om een keer te kamperen. We hadden een eigen privéstrandje uiteindelijk. Waar ik dan kon gaan zwemmen. Leuk hè? Bye bye. Oh. Voilà, we zijn vertrokken uit de camping. Voilà dan. We komen aan de receptie toe. Betalen en weg naar Raap. Voilà. Maar voor de rest is Crest niet zo speciaal. Ja, en hier hebben we dan onze ferry. Hier komen de wagens nu buiten die van Kirk komen. Dus we gaan even terug naar Valbiska in Kirk. Om dan van daaruit naar het eiland Rap te gaan. Dus ja, dus eventjes wachten. Het voordeel is dat ik met de motor ben, dat ik een hele reeks wagens heb kunnen voorbijsteken.
die daar staan te wachten en het is van verse dat ze staan te wachten. Ik denk niet dat ze daar allemaal in deze boot gaan kunnen. Dat is het voordeel natuurlijk van een motor. Hè. We zijn nu op het schip van Jadrolina en voilà, we wachten er even af tot als we in Valbiska geraken. En van Valbiska gaan we dus naar het eiland Raap, waar we ook een paar dagen zullen vertoeven. 3 dagen kamperen hier op Cres was niet mijn echte ding. Het was wel goedkoop, dat wel. Maar ja, er was wel comfort, maar door die regen dat we gehad hebben en die sarcofaag van de tent, oké, dat is goed voor een keer te doen, maar ik zal dat maar doen. De volgende keer niet meer in zo'n positieve pui zoals ik het hier beslist heb als ik hier toe kwam en zei ik ga eens kamperen. Nee, dit is niet echt mijn ding. Alhoewel, dat kan, maar niet te lang. Hier zijn we op het eiland Kirk en we komen hier aan in Valbiska. Om dan straks weer te gaan vertrekken naar Raap. Maar dat is dan voor straks. En hier zijn we dus in Raap zelf. In de oude stad van Raap. Leuk om hier door te wandelen. Dag Poes. Je hebt die plekje gevonden hier, hè man? A room with a view in Raap, Supertax Place.